Ja, dank u wel, voorzitter, geachte leden. Er zijn nog enkele vragen van de leden. Ik ga beginnen met enkele specifieke vragen. En dan ga ik afronden met de vragen die meerdere leden hebben gesteld. Te beginnen met lid Gayadin. Het lid vraagt aandacht om de kuil in de Parabrug te herstellen. En het antwoord is: om de herstelwerkzaamheden te verrichten is het voorstel in augustus 2024 aangeboden aan de RVM ter goedkeuring. En er is geen missieve uitgevaardigd. Hierna is het project in de regeringsvergadering behandeld met de bedoeling om de betaling uit de Policy-Based Loan PBL-middelen, IMF dus, te laten geschieden. Door de toenmalige minister van Financiën is aangegeven dat deze middelen niet aanwezig waren en kon de uitvoering niet plaatsvinden. We zijn bezig met de afdeling om te kijken wat we kunnen doen om het zo spoedig mogelijk op te lossen. De gat aan de bovenzijde van de brug gaat door naar de onderzijde en daaruit blijkt dat tussen de twee langsliggers het brugdek ook gescheurd is, waardoor de rijhelft afgesloten moest worden. Een stalen plaat erover plaatsen zoals sommige mensen hebben voorgesteld, dat kan niet, want de kans is groot dat een ander deel van de brug gaat bezwijken. Gewoon beton storten gaat ook niet werken, want dat kan de situatie nog verergeren. Er is geen eenvoudige oplossing, het dek moet worden vervangen en de brugfundering moet worden verstevigd zodat het zwaardere belasting aan kan. Het aannemingsbedrijf Houkes had op basis van een aanbesteding op offerte vanwege de ontstane calamiteit hiervoor de beste prijs aangeboden. En ik hoop dat u ertoe geleidt dat er meer middelen komen op de begroting hiervoor. Het geacht lid Parmisser vraagt: kan de lijst van de 24 voertuigen die bij de voormalige president waren worden gepresenteerd? Ik heb hier een lijst met de 30 voertuigen die bij de ex-president thuis waren. In eerste instantie zijn er 20 teruggehaald en heeft de ex-president gevraagd per brief om 10 te behouden. Maar dat is niet de bedoeling en uiteindelijk zijn van de 10 toch nog 7 ingeleverd. U krijgt hier de brief en de lijst met de 30 auto's. Gaat u die brief? 3-0. Minister, gaat u die brief aan ons toekomen? 3-0, 30. Of is het de bedoeling dat u die brief aan de griffie geeft? Of? Ik heb nog meer, want de griffier gaat blijven lopen anders. Nee. Dat kunt u aan het einde, wanneer het... Dank u wel. Een auto voor iedere dag van de maand. Lid Jarbanden stelde de vraag: zal de herasfaltering van de Toetlivo-kanaalweg rechts uit het NIP 2-project worden afgerond? In het kader zijn de middelen door de toenmalige minister van Financiën niet volledig beschikbaar gesteld. De aannemer is gestopt met werken aangezien er geen betalingen zijn verricht voor reeds uitgevoerd werk. Zoals u weet biedt de begroting van 2025 geen ruimte om de afrondingswerken uit te voeren. We kijken uit naar mogelijkheden om de noden van de mensen in ieder geval te verlichten in de tussentijd. Lid Raghunandan vraagt of de kuilen in de Fredericiweg Nikeri gedicht kunnen worden. De kuilen zullen gelapt worden met asfalt en ik zal nog vragen wanneer dat concreet moet geschieden. Dan wil ik overgaan naar de vragen die meerdere leden hebben gesteld. Meerdere leden hebben gevraagd: kan de minister de lijst presenteren van DNA-leden die bij OW gingen tanken, gratis? Ik heb in de eerste ronde wat ruimte gevraagd omdat ik nu pas 2 weken minister ben en ik krijg al heel veel data binnen om te verwerken. Alleen de brandstoflijsten van de afgelopen 5 jaar zijn een heleboel om door te nemen. Maar het is wel opmerkelijk dat lid Ramsukul me bijna uitdaagt om met de namen te komen. Het lijkt wel alsof hij overtuigd was dat ik geen namen zou vinden. Dat was best mogelijk geweest, maar ik ben niet vandaag hiermee bezig. U wilt een lijst met namen en u krijgt een lijst met namen. Eigenlijk hoef ik niet eens een lijst voor u te presenteren. Zoals ik zeg, ik ben er hier niet vandaag mee bezig. Ik heb sinds 2022 hier in DNA, ik zat daar waar lid Dasai nu zit, geloof ik. Sinds 2022 heb ik hier steeds gemeld dat DNA-leden gratis bij OW tanken. Diverse leden die nu in de oppositie zitten, hebben het steeds afgedaan als stemmingmakerij, net zoals u het nu ook doet. Ik hoef eigenlijk helemaal geen lijst te presenteren en ik ga u zeggen waarom. Ik ga u terugvoeren naar de begrotingsbehandeling 2024 in januari 2024.
U mag het natrekken. Op 25 januari 2024 stond ik hier in DNA en de toenmalige minister Noor Mohamed had net gesproken over gratis tanken op zijn ministerie. En hij gaf aan dat een ieder die gratis mag tanken op een lijst op zijn website staan. Weet u dat ik die lijst de dag ervoor had gedownload? Als u me een beetje kent, bereid ik me goed voor iedere vergadering. En weet u dat nadat de ex-minister dat heeft aangekondigd in DNA, ik weer diezelfde lijst heb gedownload. En dat de namen van die DNA-leden uit die lijst waren geschrapt. Voornamelijk de namen onder kabinet-president, waar enkele DNA-leden van de overzijde op dit moment, waar je die namen kon vinden. U bent het misschien vergeten, maar ik niet. Ik heb hier toen in DNA gewacht van gemaakt en ik heb beide lijsten staande de vergadering ingediend. En ik heb gevraagd dat er een grondig onderzoek komt, maar het is net als zoveel andere zaken, die zijn door de toenmalige coalitie in de doofpot gestopt. Als u me niet gelooft, kunt u dezelfde lijsten in DNA HCL terugvinden. U heeft allemaal toegang tot HCL, want ik heb ze staande die vergadering op 25 januari 2024 ingediend. Maar ik heb ze ook hier meegenomen voor het gemak, als u ze niet wilt opzoeken. En zoals u me kent, ben ik niet hier met lege handen gekomen. Nu ik bij het ministerie ben, heb ik zoveel mogelijk data verzameld en ik heb een uitgebreidere lijst voor u. Met meerdere namen erop natuurlijk. Ik stel voor dat u het goed doorneemt. Ik zal de namen van de leden niet noemen. Maar 2 van die leden uit uw fractielid Ramsukul, ik zie hem niet, zijn in het vorige termijn geaccommodeerd met een dubbele functie. Terwijl uw fractie zelf, lid Gayadin, de samenleving voorhield dat u tegen dubbele salarissen was. Dus zoveelste in het rijtje van misleidingen. Maar hier hebt u een geüpdate lijst met veel meer namen. Ik vraag wel een zekere mate van discretie, omdat op de lijst ook mensen voorkomen die wel recht op hebben. Maar DNA-leden, ondervoorzitter staatsraad met 2 wagens nota bene, ik denk het niet. En als u me een beetje meer tijd geeft, dan maak ik zelfs een overzicht van hoeveel liters ze in totaal hebben getankt. Maar zoals ik zeg, er is heel veel data om door te spitten. Tot nu toe heb ik uitgerekend dat een van de ex-DNA-leden dat gratis heeft mogen tanken, die nu directeur is van een ziekenhuis, ruim 165.000 SRD heeft mogen tanken in 2,5 jaar tijd. Amper 2,5 jaar tijd. Ik kijk uit naar de mogelijkheden om de kosten te verhalen bij die personen. Het onderzoek naar de rest gaat ondertussen gestaag verder. Alles komt ooit aan het licht wat voor Negwagado. Voor wat betreft het project van het Hogerhuisstraat, vele leden hadden vragen gesteld. Vandaag worden de labwerken afgerond. Nu is men bezig op het kruispunt met de Slangenhoutstraat. Er wordt thans een traject uitgezet om in overleg met betrokken partijen, waaronder de IDB, te komen tot een oplossing. We zijn nog enkele opties aan het bekijken en daarna zullen we een besluit nemen in het belang van de staat en de samenleving. Het college en de Nationale Assemblée zullen we uitvoerig op de hoogte stellen. Ten slotte, het lid Ramsukul wilde nog weten wat de reden is voor de intrekking van het hoger beroep in de rechtszaak van het Van Hogerhuisstraat. En het is jammer dat hij er niet bij is. En dan neem ik gelijk dezelfde vraag van het lid Gayadin mee. Het lid Ramsukul was er niet content mee omdat ik zei dat het hoger beroep is ingetrokken omdat we de rechtsstaat willen respecteren. Je kunt inderdaad nooit een ieder tevreden stellen, voorzitter. Zeker niet als er mogelijkerwijs belangen spelen. Maar laat me dit ervan zeggen. Het is het recht van een ieder, ook de staat, om hoger beroep in te stellen, maar ook om het in te trekken. De minister ad interim minister Misikaba, heeft inderdaad het hoger beroep ingetrokken. En laat mij vooropstellen dat ik exact hetzelfde zou hebben gedaan met de informatie die er toen zeker was. Ik heb hier in DNA tijdens het vorige termijn ook het vonnis van de rechter principieel toegejuicht. Want over dat hele proces van de aanbesteding en gunning heerste een waas van corruptie vanwege de non-transparantie die er was. Mag ik u eraan herinneren dat het een nationale schande was
dat de eerste procurement door IDB was ingetrokken omdat er vermoedens waren dat er vanuit het ministerie informatie is gelekt naar de aannemers. Laat dat even doordringen. Mag ik u eraan herinneren dat het wederom een nationale schande was dat vervolgens de tweede procurement door Baitali naar de rechter is gebracht en de rechter heeft een vonnis geveld in het nadeel van hetzelfde ministerie. Laat dat ook even doordringen. Unesheng. En het is niet IDB noch Baitali die enige blaam treffen. Het is ons eigen systeem dat heeft gefaald. Daar moeten we eerlijk in zijn en we moeten de verantwoordelijkheid durven nemen voor de goede orde van de rechtsstaat. We moeten ophouden met zaken die fout zijn te willen verdedigen elke keer. Al zijn er nog zoveel juridische wegen te bewandelen. Fout is fout, we moeten ergens beginnen met corrigeren. Ad interim minister Misikaba zijn redenering was gedaan in overleg met de juristen, omdat een hoger beroep het land mogelijk nog meer tijd zou kosten. Tijd die de samenleving niet heeft om in die ellende te moeten blijven rijden. De samenleving zat en zit nog steeds letterlijk in een wurggreep dankzij het gevoerde wanbeleid van de afgelopen 5 jaren. Er is getracht een vinger te wijzen naar minister Misikaba, maar ik stel voor dat u de vinger wijst naar uw eigen politieke keuken, die de leiding had op het ministerie, want het had nooit zo ver moeten komen. En mag ik u eraan herinneren dat het lang niet alleen bij deze aanbesteding was gebleven, waar er zoveel ruis over corruptie was in de samenleving. We hebben het ook gezien bij het project van de weg Apura-Nikeri, waar de rechter ook heeft moeten ingrijpen. Hoeveel meer aanbestedingen zijn er geweest die nog niet boven water zijn komen drijven? Laat dat ook even goed doordringen. U heeft hier in DNA 5 jaar lang de vinger gewezen naar de toenmalige oppositie. Het is nu wel tijd voor u om in de spiegel te kijken, want we gaan desondanks verder met de nodige verandering. Dan wil ik het hierbij laten voor de tweede ronde. Ik dank u, voorzitter. Mag ik